haar ook even doen. Ja, jij mag hier tussen. Oh ja. Dan wel een hele gore lucht om jou heen, hè? Ja, dat was hem alweer. Nou, dat gaat beneden. Kom maar met de vuurwerk. Zo, kijk eens eventjes. Dag. Zo, goedenavond. Zijn jullie een stelletje? Zij zegt nee, hij zegt ja. Dat is echt kut voor je. Ja, ga het maar opzoeken, vrouwen. Ik weet het ook niet meer. Zo.